Dank u, Jezus. Ik dacht van de week een paar keren aan de begintijd van mijn dienstbaarheid aan de Heer. Ik hou niet van zeggen van mijn bediening. Ik hou er niet van te zeggen. Wat is niet mijn bediening? Is dienstbaarheid aan de Heer. Dienstbaarheid aan zijn koninkrijk. En de dingen die in deze tijd een beetje veranderen. Dat mensen in de bediening willen hebben, bediening willen zijn. Mensen willen, noem maar op, enzovoort, belangrijk zijn voor zichzelf. Maar in het begin daarvan mijn dienstbaarheid aan de Heer was ik zeer gefocust op Jezus. Zeer gefocust op Hem. Ik wilde Hem dienen. Voor mij dat was boven kijf, boven alles God dienen. Hoe de mensen over mij wilden denken, over mij wilden praten, enzovoort, maakte mij niet uit. Ik wilde alleen maar weten, Heer, hoe denkt u over mij? En dat is belangrijk dat ieder kind van God zo'n gezindheid heeft. Laat die gezindheid die in Christus Jezus was bij u zijn. En zelfs toen ik Suriname moest verlaten, door de wil van de Heer en door mijn verliefdheid aan Evelien, zelfs toen dacht ik, de voorganger vroeg mij, Stan, je gaat weg. Hij heeft meer gezegd dan ik jullie nu zeg. Kan je prediken, de laatste zondag van jou in Suriname? En toen predikte ik uit Filippenzen 2. En ik sprak al dus tot de mensen in de volle zaal. Even zien. Heb ik het gevonden? Ja, hier heb ik het. Laat die gezindheid bij u zijn, die ook in Christus Jezus was. Die nederig was. En wees ook nederig. Die in de gestalte God zijnde het Gode gelijk zijn niet als roof heeft geacht. Hij heeft niet gezegd, ik ben de grote Jezus. Ik ben de apostel. Ik ben de pastor. Maar de Bijbel zegt, hij heeft de gestalte van een dienstknecht aangenomen. En terwijl ik dat predikte, besefte ik niet mijn toekomst, maar mijn verleden. Dat ik in al die jaren dat ik in Paramaribo heb gediend, ik heb gediend de Vader en mensen. In de gestalte Gods, als God zijn. Het God zijn niet belangrijk heeft geacht, maar zichzelf ontledigd heeft. En de gestalte van een dienstknecht heeft aangenomen. En aan de mensen gelijk is geworden. Dank u, Jezus. En nog steeds, een van de dingen die ik heel erg vind, is dat ik mij voordoe dat ik meer dan anderen ben. Ik hou ervan om met gewone gelovigen om te gaan. Ik heb in mijn leven altijd moeite gehad om met voorgangers, leiders om te gaan. Ik wilde altijd met gewone gelovigen omgaan. Als je met leiders omgaat, praat ze over wie ze zijn, wat ze doen, hun ministry en noem maar op, enzovoort. Maar onze heiland was anders. Hij ging met de mensen om. En dat heeft mijn leven getekend. Ik heb gepredikt, een uur lang gepredikt daarover.
En de geest van God gaf mij de woorden om te spreken. Bij die avonddienst was het de samenkomst. De grote dienst was 's avonds, overdag was het te warm. Nog steeds, maar nu is het anders. En ik heb dit woord gebracht. Waarom ik het aanhaal, is dat ik vandaag mij ga focussen op hoe we moeten zijn voor de heiland. Niet hoe we moeten zijn voor elkaar. Heb ik al zoveel keren gepredikt. Zoveel keren. En ik heb te weinig gepraat hoe onze houding, onze relatie met God moet zijn. Kijk, we praten soms, en vooral in deze tijd, omdat er zoveel mensen ziek zijn, in hun lichaam, in hun ziel, vooral in de ziel, vooral in de emotionele sfeer, zijn heel veel mensen ziek. Misschien meer mensen die in hun lichaam ziek zijn. En zijn we zo vaak geneigd als predikers om te praten over de mens. Hoe de mens gezegend kan worden. Hoe de mens genezing kan ontvangen. En mensen komen soms onder het woord. Het zij via livestream, het zij in de kerk. Met de bedoeling te horen hoe zij als persoon hun genezing kunnen ontvangen. En dat is belangrijk. Maar daartoe is de Heer gezonden om zondaren te redden en te behouden. En behouden, het woord is sozo, S-O-Z-O. Dat betekent ook genezing. Dat betekent ook lichamelijke genezing. Dat betekent ook geestelijke genezing. Ja? In je ziel, je emoties. Vooral dat deel is in problemen nu, man. In problemen, man. De emoties van mensen. Ongelooflijk. Daarom een aantal jaren geleden ontstond een beweging. En de beweging die ontstond, was er nooit eerder geweest. Sinds het christendom. Die zich de kern ging leggen op de emotionele genezing. Ik was al een dienaar van de Heer toen die beweging opkwam. Maar men ging beseffen hoe zwaar mensen beschadigd zijn in hun emoties. Door dingen die gebeuren. Teleurstellingen. Hun doel niet kunnen bereiken. Enzovoort. Ze hebben een bepaald doel voor ogen. Ze kunnen het niet bereiken. En ze worden anders. Zelf kinderen Gods. Terwijl kinderen Gods moeten hun leven leggen in de handen van de Heer. Heer, u wil in mijn leven of niet? Heer, u weet wat ik ga bereiken of niet? Dank u Jezus of niet? Niet ik ga dat doen, niet ik doe dat, niet ik wil dat. Ik heb niks te willen. Kinderen die willen krijgen op hun. Maar de wil van de Heer moet in ons leven gebeuren. En daarom moeten wij, denk ik, kinderen Gods, gemeente, zoals je hier bent, ja, zoals je hier bent, moeten gefocust zijn. Wat wil God van ons? Niet wat wil de voorganger van u. Want die is nu en na een poos niet meer. Wat wil die mens van u? Die is nu dan niet meer. En misschien ben jij eerder niet meer. Wat wil God voor ons? Hebben we niet gezongen vandaag? God is eeuwig. Een eeuwige God is Hij.
Daar moeten wij boven alles op hem gefocust zijn. En in de gemeente, ik was gisteren bij een DNA-conferentie, waar een paar apostelen waren uitgenodigd. En het was leuk. Men haalde de apostelen, de dienaren van God, naar voren. Er waren niet veel, maar ik was er wel. Ik heb zoveel afspraken, kan ik niet gaan door de drukte, maar ik ben toen gegaan. En ik besefte hoe belangrijk het is dat je gefocust blijft op Jezus, op de Heiland. Niet wat jij bent of wat jij doet, of wat je denkt te worden. Het is werelds, man. Het is werelds. Wij moeten zo leven, de wil van God in ons leven. Dank u, Jezus. En als één man het kan zeggen, ben ik het. Alles wat ik ben geworden in Gods koninkrijk is met de schoot geworpen. Door de wil van God. Dank u, Jezus. Ik heb zoveel genade van God ervaren in mijn leven. Het is ongelooflijk. En daarom is het van belang. En daar praat ik vandaag over. We moeten ons afvragen. Wat wil God? Ja. 1 Thessalonicenzen, gaan we lezen. 4. Wat wil God? En er staat geschreven, als u het hebt, zeg amen. Amen. Ik wacht nog even, maar één persoon heeft het gevonden. 1 Thessalonicenzen 4, vers 3. Als je hebt, zeg amen. Nou, ga toch lezen, dan zeggen maar 15 mensen amen. Want dit wil God. Zeg, dit wil God. Dit wil God. Wat is die dit? Dit is uw heiliging. Dit wil God. Uw heiliging. Dat gij u onthoudt van de hoererij. Zie deze heiliging, wat God wil, is seksuele heiliging. Daarom staat bij, dit wil God, uw heiliging, dat gij u onthoudt van hoererij. Ik denk in de BGT, de Bijbel in gewone taal, staat iets van seksuele heiliging. In het boek staat het zo, God wil namelijk dat u hem helemaal toebehoort. Zeg helemaal. Niet half. Oké, helemaal. Dat u zich verhoudt van elke vorm van ontucht. Zie je weer dat woord komt naar voren. Seksuele heiligheid. Dit wil God. Zie je, door die andere kant. Wij verbonden aan de mens. Maar God wil uw heiligheid. Dat u verbonden bent aan hem. Laat me nog een tekst lezen uit NBV, zelfde tekst in NBV, Nederlandse Bijbelvertaling. Het is de wil van God dat u een heilig leven leidt. Dat u zich onthoudt van ontucht. Kijk, dat is een heel belangrijk woord. En we weten hoeveel mensen hiermee worstelen in deze tijd. De hele wereld dringt mensen ertoe en brengt mensen zover dat ze in problemen komen op dit punt. Maar dit wil God. Wij willen zoveel. Ik wil dat, ik wil zus,
Ik wil zo. Ik wil dat worden. Ik wil dat zijn. Ik wil dat doen in de kerk. Ik wil naar zo'n kerk gaan. En noem maar op. En vraag ons niet af. Wat wil God? Dit wil God. Uw heiliging. En heiliging heeft te maken met apart gezet zijn voor de dienst van God. Heiliging in de eerste plaats dat wij als kinderen Gods rusten in het volbrachte werk van Jezus. Het heeft met heiliging te maken. Door één offer, welk offer? Welk offer? Het offer van Golgotha. Het offer van Golgotha. Dat u zich onthoudt. Ja? Van onreinheid. Want door één offerande, dat wil ik lezen, Hebreeën 10 vers 14. Heeft hij voor altijd hen volmaakt die geheiligd worden. Oké. Amen. De gemeente heeft deel aan die heiligheid, of is geheiligd door het verzoenend werk van Christus. Als je de heiland hebt toegelaten in je leven, heb je deel aan die heiliging. Dank u Jezus. En het woord zegt, daarom heeft ook Jezus ten einde zijn volk door zijn eigen bloed te heiligen buiten de poort geleden. En buiten de poort, daar was het kruis. Op Golgotha heeft hij geleden. Die tweede fase van heiliging, wat ik noemen wil, dit wil God, heeft te maken met heiliging op persoonlijke basis. Op persoonlijke basis. Er stond een tekst daarvoor, Hebreeën 12, vers 14. Dat is heiliging op persoonlijke basis. Nog een keer. Die heiliging die ik noemde, heeft te maken in de eerste plaats met van God. Jezus is aan het kruis voor ons gestorven. Zijn bloed heeft ons gereinigd. Naast u zit een kind van God. Dus naast u zit een heilige. Ja, je kijkt naar haar, je kijkt naar je moeder. Een heilige is je moeder. Ja. Ja, Queenie, kijk naar je moeder. Naast je zit een heilige. Sophia. Mooi. Maar die tweede, de heiliging, heeft te maken met persoonlijke heiliging. Hebreeën 12, vers 14. Jaag naar vrede met allen. Met andere woorden, heb met niemand ruzie. Heb met niemand ruzie. Ook niet met je vervelende man. Niemand zegt amen. Ook niet met je lieve vrouw. Want een man mag zijn vrouw nooit vervelend noemen. Een man moet zijn vrouw altijd lief noemen. Hoe ze ook is. Jonge mannen, leer van mij. Leer van mij, je gaat voorspoedig zijn als je vrouw altijd lief vindt. Oké? Jaag naar vrede met allen. Allen is allen. Dat is wat. Ook de persoon die je moeilijk heeft gemaakt. Ja. Die kwaad van je gesproken heeft. Die gezegd heeft, ik hou niet van je. Die je zegt, ga terug naar je jungle. Dit woord is scherp of niet? Heeft te maken met persoonlijke heiliging. Met persoonlijke heiliging. Jaag naar vrede met allen.
Alle mensen. Met andere woorden, je moet alles doen wat je kunt om in vrede met anderen te leven. Kijk, in 1 Korinthe 14 staat, jaag de liefde na. Met andere woorden, doe alles om lief te hebben. Jaag ernaar. Oké. Op de Veluwe mogen jagers een paar maanden per jaar mogen ze jagen op herten. Niet het hele jaar door. Maar ze doen alles wat ze kunnen om een hert neer te knallen. En hertenvlees te gaan eten. Mijn lieve vrouw heeft ontdekt dat ik van hertenvlees houd. Ze heeft het ontdekt. En elke week dient ze op hertenvlees. Dan snijdt ze in kleine reepjes voor mij. En dan brengt ze met alleen maar groenten op mijn bord. Brengt ze dat 3 soorten groenten. Waaronder standaard sopropo. Brengt ze op mij voor me toe. Standaard sopropo. Oké? Ze heeft ontdekt. En ze mogen een paar maanden per jaar mogen ze herten neerhalen. Ja. Oké. Dat gebeurt op de Veluwe. Lekker vlees of niet? Maar het Godswoord zegt, jaag naar vrede met allen. Jaag naar die hert, maar nee, dat is niet makkelijk, een hert te jagen. Het zijn snelle beesten. Maar vrede met allen. En dat is moeilijk. Oh, dat is moeilijk, man. Dat is moeilijk, man. Moeilijk, man. Vooral als je eigen vrouw is. Ja, ik bedoel niet mijn vrouw. Ik zeg je eigen vrouw, hè. Ik bedoel niet mijn vrouw, oké. Je moet toch goed verstaan wat ik zeg, hè. Oké, laat geen verhalen de ronde gaan doen. Ja? Jaag naar echt vrede. God wil het hebben. Dat betekent je moet kunnen slikken. Net als het huwelijk ook, hè. Het huwelijk is vaak zo, niet altijd, slikken of stikken. Ik zeg, in het huwelijk moet je altijd één van de twee hebben die wil slikken. Als beiden niet willen slikken, wordt het stikken. Ja? Maar vrede met mensen hebben is een moeilijke gegeven. Want mensen, niet jullie hoor. Met jullie bedoel ik deze rij. Ik bedoel deze 2 rijen niet. Deze rij. Het is heel moeilijk. Oké? Met alle mensen in vrede te leven. Met je baas bijvoorbeeld. Met je kinderen soms. Want kinderen kunnen soms intimiderend zijn. Hoeveel kinderen intimideren hun ouders? Als ouders niet doen wat ze willen, hebben ouders problemen. Ja? Hoeveel kinderen zijn dat? Die je ouders moeilijk maken. En die kinderen denken door papa en mama moeilijk te maken en worden gezegend. Nee, eer je vader en je moeder. Al ben je niet blij met je vader, eer hem. Want zonder je papa was je niet op aarde. Was je ergens in de hemel aan het zweven. En vaders kunnen niet altijd zijn zoals jij het wil hebben. Waarom niet? Pa is vaak van een andere generatie. Kan. Ja. Pa wordt soms moeilijk gemaakt thuis. Misschien door zijn vrouw, misschien door de buren. Omdat pa niet altijd in vorm is. En toch zegt de Heer, eer je vader, eer je moeder. Eren wil zeggen, draag ze op handen. Geef hen geen grote mond. Dan ga je lang leven. Dan ga je lang sterk blijven. Ja, dat is heel belangrijk. Want geen enkel kind gaat zijn vader of moeder altijd lief vinden. Het is een andere generatie, hebben andere dingen. Maar dat is geen probleem voor jouw kinderen.
Oké, je moet ze eren. Dat zegt Gods woord. Jaag naar vrede met allen. En naar de heiliging. Je bent apart gezet voor de dienst van God. Naar de heiliging. En dan komt een scherp woord. Want als je dat niet doet, ga je de Heere niet zien. En niet zien wil niet alleen maar zeggen in de eeuwigheid. Als je dood bent, ga je God niet zien. Nu al ga je God niet zien. Nu al ga je bidden en je gebeden worden niet beantwoord. Want je ziet God niet. Je kan vragen wat je wil. Het gebeurt niet. Dan zeg je God is dood. God hoort niet. God helpt niet. God is niet dood. Misschien ben jij dood, maar God is niet dood. God is eeuwig. Een eeuwige God is Hij. Amen. Daarom is het belangrijk. Ook die persoonlijke heiliging. En soms laten we ons kwellen door dingen die gebeurd zijn. Dingen van het verleden die gebeurd zijn. Dingen die ouders ons volgens ons hebben aangedaan. En we houden niet van ze. We zijn niet blij met ze. En noem maar op. Maar God zegt, dit wil ik God. God wil dat. Uw heiliging. Dank u Jezus. Dat je leeft in vrede. Het is heerlijk in vrede te leven. Dank u Jezus. Oh, het is erg. Als er geen vrede is. Mag ik vertellen, Evelien? Nee? Dat je gisteravond boos op me was? Oh, het was vreselijk, man.